En zit erin en heeft zelfs de school gepoetst. 1, 2, 2,5. En onze neerhoogheid van het jaar 2024 is Prins Dave de Beste! Zoon van Geert en Ellie en trotse pap van Jent en Levin. Grootvorks in de orde van de 8e kei. Commandeur in de orde van de Pontenupa. Beschermheer van het zwakke geslacht van de Jokesaan te stad. Ridder in de orde van de vriendengroep B1. Al dus gegeven, Aartse 23 november 2024. Prins Dave de Beste.